Peace. Dit is het oude Friese Boetjesdag. En de wanen zitten hier nou op de kappen. En ja, de stutten die hebben we vast. Waardoor de smartjes alles eronder. Zo werken we hier nog wat. Je zoon zei de tijd had je stilstaan. Maar zij is nou ik ben net. Maar ja, we houden hier van die werk en we binnen zijn heen gebleven. Ja. Is het werken? Hier? Het komt net vanzelf. Het wordt dus net om. Hoe zit het met de opvolging? Dat weet ik dan net. Maar al wacht je. Zo dames. Zullen we maar eens even aan het werk? Oké. Ja. Hé? Zullen we de hele dag je wat in de hoer zitten en wat met die telefoon? Nou zul je zeggen, kunnen we er net komen vanzelf. Aan het werk. Met het dan op. Met het dan op. De kronen pakken, de harken en een takkensikkie. Daar wordt de kronen liggen. Ik heb wel achter het huis. Doe de jas om. Wat is je streng net? Ja. Als je dat wel vaker, dan valt het wel mooi. Dat valt mooi. Nou. Ja, je weet er net wat ze maar thuis komen nou. Nou? Hoeveel dag is hij op? Fjouwer. Oh, dus hij heeft jou al gekozen. Fjouwer komen. Als het maat, dan ben ze er. Ja, en de oudste die komt jongens thuis. En de tas in de hoeken en dan is ze achter. En dan schiet naar de skierpa. En eventueel even de kelnbonen, die spotten er echt voor. Maar dat de oren, we doen maar de simmerdag. Bijvoorbeeld, ik kom maar een wijn van strijd thuis, die moet even leeg worden. Kropen ze ook op een wijn om de pakjes in de transporteur te gooien. Dus we willen al woord waar het maakt. Doe maar. Wat is er, Lizzie? Kom maar. Kom maar, Sip. Ga mee? Sippo, dat is de zwarte. De grootste van het stel. Zij komt van Terschelling. Lizzie. Dit is de jongste van het stel. Die is 10 maanden oud. Die komt uit Litouwen. En Chica, dat is onze zwart-witte uit de kluiten gewassen Spaanse tackle. En waarom hij ook één hoen die wel uit Friesland komt en die horen 2 helemaal uit het boetenland? Ja, nou Sippo is de oudste. En voor die tijd was ik nog niet op de hoogte van de buitenlandse hondenproblematiek. Want dat is de reden dat je 2 boetenlandse honden hebt? Ja, klopt. Ja. Chica heb ik in 2006 uit Spanje, nou ja, ze noemen dat dan adopteren, maar ze is met het vliegtuig deze kant op gekomen. En waarom moesten ze hier helemaal naar Friesland komen? Omdat ze hier een heel goed leven hebben en daar een heel zwaar en minder leuk leven. Want waarom hielden ze het zo zwaar in het boetenland?
Nou, in Spanje bijvoorbeeld is een hondenleven niet zo heel erg veel waard. Ze worden gebruikt voor de jacht en na de jacht opgesloten en eigenlijk niet meer naar omgekeken. De kleinere gezelschapshondjes die worden vaak gekocht voor de kinderen en de leukigheid is er al snel af als het hondje niet meer een puppy is. En dan worden ze op straat gezet of achtergelaten in de campo in de bergen en zoek het maar uit. Lizzie, kom eens. Zitten, zit. Goed. Je bent dus maar een soort van actievierder voor honden die het net goed hebben. Nou nee. Ik ben gewoon iemand die probeert mee te helpen voor de honden die het niet zo goed hebben. Je zet je voor ze in. Dat wel, ja. En waarom ben je zo beginnen met honden? Ja, ik denk dat dat er altijd al in heeft gezeten. Ik ben opgegroeid met honden en ja, een huis met huisdieren vind ik ontzettend gezellig. En ja, honden, ja, dat zijn toch wel mijn lievelingsdieren. Dit heb ik gekregen van een lokale dierenwinkel. Die zijn ons ja, wel gezind en dit is voer wat over datum is. En wat ze dus niet meer kunnen verkopen en dat krijg ik dan van ze. En dat gaat straks naar Roemenië toe. Met nog meer hopen we. Ja, want jou en de hoen die kennen wel wat helbroeken. Ja, zeker. Als daar het voer op is, dan breken er gevechten uit. In de winter hebben ze het nodig om warm te blijven. Ja, en als er helemaal niks is, dan krijgen ze oud brood en gekookte eieren of helemaal niks. Dus wat er nog mensen thuis zitten en die denken, nou, ik heb wel wat hoendervoer, dat ik krijg hoe datum, ik zoek het van. Niet doen, dan mogen ze het allemaal hier brengen. Nou, als mensen denken, ik zou ook wel wat willen doen, of u heeft voer over, kunt u kijken op onze website Dog Adoption Nederland.